Mental Fio in de harmonie en op vertoon van die stembiljet vergees naar binnen te. De wijze om jongeren aan het stemmen te krijgen. Ja, wat wil je anders proberen? Jongeren houden van feesten. Je weet dat studenten kozen, een biertje. Het was ook voor 11 uur eerste drankje gratis. Jongeren vinden politiek over het algemeen zo saai. Je moet iets wat hipper gaan doen om ze hier binnen te krijgen. Ben je nou echt puur voor het feest of echt om te stemmen? Het feestje is ook wel mooi, hoor. Niet echt voor het stemmen, ik heb mijn stempas ook niet mee. Dus, Heb je al enig idee waar ik stem? Ik denk zelf op de PvdA. En dan kom je direct voor om te stemmen of kom je gewoon voor het feest? Ik denk dat ik kom van allebei. Dan ben je wel speciaal naar het feestje komen om te stemmen? Ja, het leek me wel makkelijk, want morgen heb ik toch geen tijd. Dus dat kan ik mooi 's nachts doen. Ik ben jongeren onder elkaar. En we denken van feesten altijd leuk. En dan is stemmen erbij. Dat toch. Niet de moeite? Ja, inderdaad. Ik denk dat de jongeren die hier aanwezig zijn niet alleen komen om te feesten. Ik denk dat het een mooie mix is, maar ik zag ze allemaal met hun stemkaart. En het feit dat ze die nog niet hebben weggegooid de afgelopen weken, betekent dat ze in ieder geval hier naartoe wilden. Maar ik hoop ook dat ze gewoon een stem willen uitbrengen. En het stem komt van vannacht 12 uur aan in het mobiele stembureau Njonken de Harmonie. Stemmen om 12 uur 's nachts, brengt het nou zoveel voordeel met je mij? Nou, nee, maar ik vind dat het initiatief wat genomen is hier door de jonge politieke jongeren, dat moet je steun meegeven. Daar moeten wij ook als burgemeester en ik als commissaris graag kracht bij zetten. Je denkt dat dit wel helpt aan feest? Ik denk dat dit absoluut bijdraagt, ja, zeker, zeker. En je moet elke keer weer nieuwe methodes vinden in het leven. En als dit een mooie methode is, dan doe ik daar van harte graag aan mee.